De allereerste Frieske volslijne triathlons die joert op het programma. Bij het Reerkleef Monument in Wijns wie een start en finish. Eerst moesten de 20 deelnemers 3,8 kilometer zwemmen, daarna 180 kilometer fietsen en vervolgens nog een marathonafstand draven, 42,2 kilometer. Een enorme sportieve uitdaging. De organisatie zocht in elk geval tevreden waarom. Het is een fantastische eerste editie. Wij zullen er echt heel tevreden over waarom. Het is ongelooflijk wat alle vrijwilligers, de stiepers en iedereen machinaal presteert heeft. De Friesman Triathlon zou eerst juist de plak vinden, maar door de tropische waardversissings werd het sportevenement verplaatst naar Joert. Verplaatst of net, ek Joert speelt het waar een grote rol. Ze begonnen vermoeden wie beleid stil op het water. Een prachtig mooi waar en opkomen zien, het is zo mooi. En daarna was het belutst worden. We hebben Rijnhoorn, we hebben Tongerhoorn, we hebben Hagelsteenhoorn. En nu is het warm. Iedereen rent weer in t-shirt en weer ijslollies verkocht. Het is ongelooflijk. Morgen in Joert een wijdwaardig verslag van de wedstrijd.